Dit is de voorbeschouwing van de finale van het LVK. En welkom bij onze podcast. We gaan richting de finale, Robin. Ja, we hebben er zin in. Welkom en we gaan ze doornemen, de finalisten voor dit LVK 2024. Maar niet voordat we even gekeken hebben of we überhaupt nog reacties hebben gekregen op de vorige uitzendingen. Ja, ik heb er geen mogen ontvangen. Ik weet niet of dat bij de omroep nog hij is geen brieven nee. binnengekomen, geen mailtjes. Dus dan concluderen we voorzichtig dat er toch wel wat goeds in zit. Dat er in ieder geval weinig onwaarheden in zitten. Ja, hartstikke leuk. Ook hele leuke reacties gehad trouwens. We kregen leuke reacties van de mensen terug. Dat ze het leuk vinden om naar onze podcast te luisteren. Dus daar zijn we heel tevreden mee en we gaan er geen mee door. Ja, want dit is natuurlijk de voorbeschouwing op de grote finale. We gaan even terug naar de bekendmaking. Ja. De vorige keer heeft zich in de vorige podcast een voorspelling gedaan wie er in die finale zou komen. Ja. Heeft ze goed gedaan. Ja, 23 namen heb je opgegeven. Hè? Ja. Ga je 24, 24 weggelaten, maar wel gezegd dat de verrassing uit Elslo dan wel Velde-Venlo zou je kunnen komen. Ja. Of misschien wel een langer erop. Dat was dan de uitweg tegenzocht. Ja, 17 goed. Dus ik heb met ze te turven. Wat is ze gewonnen? Eeuwige roem, denk ik. In ieder geval, zo gaat. Je moest blijven. Dat is in ieder geval al ik blijf nog even een goede zet. En wat vond ze van de bekendmaking? Ja, de bekendmaking op 26 januari tussen 2 en 4 was er live op de radio. Dat was ook te volgen op YouTube-kanaal van LVLA, van L1. Ik vond het op zich wel, als artiest ziende, want even producteur was het wel redelijk spannend, want de telefoon ligt op tafel en ga je er wel of ga je er niet over. Je zit bij elkaar, denk ik. Je zit bij elkaar in een café en er zit het halve dorp zit erbij en er bestelt zo'n hapjes voor, want er is vertrouwen in dat ze die finale wel gaan halen. Allemaal geen probleem. Maar uiteindelijk de sfeer van de uitzending, ja, ik vond het gaat matjes. Wat ze jaren terug deden, dus 3 uur vullen en dan met op sommige plekken op bezoek gewoon en sommige plekken bellen. Dat vond ik toch wel beter. Ik heb de indruk, en van tevoren werd dat ook gezegd, dat er misschien ook verslaggevers in de provincie rond zouden gaan. Maar dat bleek dus niet zo te zien. Dat bleek niet zo te zien. En ook, volgens mij de eerste die gebeld werd heel matjes opgenomen. Het was niet heel veel enthousiasme in ieder geval. Ja, en dat vind ik toch wel jammer. Denk ik, dus tijdens in de LVK-finale, dan mocht ze toch wel even volledig goed in plaats gaan, toch? Ja. Ja, denk ik minstens. Maar goed, ik heb wel zat hele leuke reacties gehuurd, moet ik zeggen, in die uitzending. Nou, gelang de uitzending was, kwamen die maar goed. Ja. We hebben nou die 20 finalisten. Kind zich ons meenemen, wem dat ongeveer zien, feitjes? Nou ja, goed, in ieder geval. Het al gelijk aan het begin van de uitzending op 26 januari al verteld dat er 7 debutanten in zitten. Ja, dan ga je er bij veel mensen schrikken in de bijen zitten, want 7 debutanten, dat is nog wel wat, hè? En dat kost gedurende de middag natuurlijk ook wel afstrepen van... ze begosten ook nog echt met heel weinig debutanten. Dus de debutanten zaten ook nog bijna allemaal in het eind. Dus er waren een hele hoop artiesten die waren rond nummer 16. Ja. Waren die eigenlijk al klaar. Die waren die inpakken en kosten ze weg. Nou ja, 7 debutanten, knap, de Knuppelen. De Moelberen Boys, bijeengeraapt uit Neer. Ja. Super knap dat die in de finale zien geraakt. Moerenpetazie, heb ik natuurlijk voorspeld. Miss Patty Pam Pam was ook geen verrassing. Was ook geen verrassing. Royens natuurlijk in de finale. En de mannen van Anne Bink stonden eindelijk in de verheugedruimde LVK-finale. Och, wat waren ze blij. We gaan ze draaien, we gaan er iets van vingen. Ja. En uiteindelijk hebben we ook weer een voorspelling. Ja, maar we hebben ook nog 2 oud-winnaars die we in die finale zitten. Björn en Mieke van 2022 en Prüfma van 2023 zitten in de ding. Er zitten maar liefst 10 finalisten van 2024 in. Dat zijn de Quantidiek Sec, Verliezen den Arts, de Plekband, Paspartout, Wildvlees, Björn en Mieke, Rempetemp, Springlevend, Prüfmar en het Grote Koer. En de verdeling over de halve finales, dat is altijd leuk om te weten, doen we elk jaar ook even. Ja, er kwamen er 8 maar liefst uit de eerste halve finale, 7 uit de tweede halve finale en 5 uit de derde halve finale. Dus ik zeggen, richting de vastelovend gaat het bij de mensen steeds meer leven.
Maar uiteindelijk denk ik dat de kwaliteit van de nummers in de eerste halve finale, en dat goven we ook al aan. Ja, dat was te beter. Wel een beetje beter was dan in die andere. Ja, en dat blijkt dus wel. Ja, dat blijkt. Ja, en we gaan nou de 20 nummers eindverijn middag doornemen. En dit doen we op volgorde van hoe ze straks optreden op de Bühne in Rummung in de Weerstand op 14 februari. Dan beginnen we met de Quantum Dixek en dit is het vastelovensapparaat uit Kapel. Als het vastelovensapparaat begint te draaien, begint de mensen massaal langzaam om te dijen. De ganse meute gemuiteloos op stal, zonder benzine, zonder gas of zonder stroom. Als het vastelovensapparaat begint te draaien, hoeft geen zon te schijnen, geen wind te waaien. Het vluchtengenie, het vliegt ze gratis en voor niks, eindeloze energie. Kapel mogen het LVK aftrappen, ja, de finale. Ik geloof er aan dat de textueel een zeer goed nummer is. Ja. Wat geschreven en gecomponeerd is door Rob Kummer. Van is zelf ook nog degene die met de groep, de voorzanger van de groep, om het zo maar te zeggen. Er is ontiegelijk veel aandacht al voor de Quantum Dixek. Vanuit L1 heb ik een artikel gelezen. Ik heb al op de Limburger een artikel gelezen. Ja. Dus die zitten volop in de voorbereiding op dat tune LVK. Hoort weer de LVK, dat mogen ze aftrappen. En ik denk dat we daar een hele waardige beginnend nummer te pakken hebben. Gebaseerd op de podcast van Frans Polk. Zij van het apparaat, daar heeft Rob Kummer de tekst opgeschreven. Ja. Met de prins van Kapel, Krijn van de Kerkhof. Nou. Maar ja, die mocht niet op de Bühne staan of kan niet op de Bühne staan. Nee, want dit verplichtingen voor de Q's. Heel erg jammer. Maar goed, uiteindelijk ze staan mooi in die finale en die gaan er gegarandeerd een feestje van maken. Nummer 2, dat zien de grote verrassingen van vorig jaar. Hè? De gekroonde winnaar, ongekroonde winnaar moet ik misschien wel zeggen. Ongekroonde. Ja, uit Venray vingen we van Lieshout en Arts en dit is Dansmachine. Knal die dansvloer op, kwek de longen uit mijn lief. Vul de was, hey, hamer alstublieft. Ik was met keihard gewoon, trap de pin voling. Vanavond ga je los, ik ben een dansmachine. Eindelijk, talentenjacht. Dansmachine. Ja, dan is de finale pas 2 nummers ouder. Dan zit ze al in het vastelovensritme, hè, om het zo maar te zeggen. Het nieuwe vastelovensritme moet ik wel zeggen, want het is eigenlijk allemaal moderne vastelovensmuziek. Ja, dit nummer gaat het gewoon hartstikke goed doen. Het is natuurlijk een stijlkopie van wat ze vorig jaar gedaan hebben. Ja, ik wil je niet gewoon. Ik wil niet gaan. En gaat ook heel veel stemmen halen bij de mensen toe. En in de verdeling die we nou hebben met 3 juries. Hè, want dat is de nieuwe verdeling. Hè. Ja. Dus einderde. Wat ga je tellen? Einderde is hoofdjury. Einderde het publiek. En einderde is voor de vastelovensjury. Ja, daardoor gewoon die goede kansen maken om die top 5 te bereiken. Ja. En dit is voor dich zeker nog steeds een top 5? Dat blijft voor mij gewoon een top 5. Oké. Hebben we het einde van de podcast gewoon de winnaar? Of ga je nog iets zeggen? We gaan in ieder geval even kijken of dat hem eruit kan halen. Oké. Er gaat sowieso iemand winnen. Ja. Dat is in ieder geval zeker. We gaan naar de volgende van Hulsberg, Soes en de Rollercoaster Proosters. Vasteloven, dood maar met. Wat een achtbaanrit is dit. Bukken en uw handjes in de lucht. Van links naar rechts weer vliegen samen uit de bocht. Omhoog, dan terug naar boven stop. Over de bocht. Ja, dan ga je ze wel met zingen, hè? Ja, we dansen ook met. Het is wel echt een oerworm. Ik zie eigenlijk ook nog hele schoolklassen dadelijk op het open podium staan op vastelovensvrijdag. Die dit nummer gaan uitbeelden. Het is hartstikke goed uit te beelden. Ook hartstikke goed gedaan in de halve finale. Zeer terecht wat mij betreft. Ook qua tekst van Quirine van Halen. De finale gehaald. En de muziek is verzorgd door Bart Storken. Wat op zich wel een uitdaging heeft gevonden. Heb ik ook weer ergens gelezen in een stuk. Dus hartstikke chic. Soes is erbij. En zal met heel veel sms-stemmen ook nog misschien nog wel
Ja, hoe je kunt scoren. Hoe je kunnen gaan scoren. Ja, het is in ieder geval heel creatief. Het is zeker creatief. En Bart Storken, de volle winst, hè? Ja, 3 uit 3. En dan moest maar 3 nummers insturen. Dat is toch knap, hè? Ja, als componist in dit geval. Ja. We gaan naar Elslo toe. Was tegen een grote glimlach op die gezicht, Chris. Heerlijk. De knuppelen zien dit en fake news. Fake news, het is allemaal fake news. Het is vast bekend wat ze gehoord is aan de fake news. Doe vulster op die klompen aan dat dat niet waar is. Doe geluist nog eerder dat die zuster die de broer is. Ach, niet komen ze eraan, het is allemaal gelogen. Het is allemaal fake en moeten doen gezogen. Ja, je zit weer in de klassieke Barcelona-stijl, hè? Ja, geweldig nummer. Gustijn, ex-cartouche en Don Quixote, wat toch even vertekend. En het gewoon ruim de finale gehaald waarschijnlijk. Of het in de finale heel goed gaat eindigen, weinig niet. Maar dat mag ik niet doen, want de knuppelen zien erbij in de finale van het LVK. En als ze op de leeftijd nog mogen debuteren, dan denk ik dat dat gewoon hartstikke chic is. Het is voor haar, denk ik, alles met een knipoog. Dat bedoel ik. En de zin, de geloof nog eerder dat die zuster die een broer is, vind ik ook geniaal. Ja, dat bedoel ik. Ja. Het is een geniaal nummer van 4 tot 8. Klassiek en gewoon prima, mooi, fijn. Lekker dat het ook in de finale staat. En vader en zoon in de finale, eind van de knuppelen. Oh ja? Ja, de zoon vingen we straks. Ja. Ik ben benieuwd. We gaan eerst naar de plekband. Dit is Koekoek. En dan werd ze koekoek, koekoek, dan kun je het veugeltje naar voeten. Koekoek, koekoek, de scheidsrechter moeten om. Koekoek, koekoek, nu wandelen de route, want door de geweld zit de ganse zand te kwam. En in de munt van Kiesheid al volwassen al beschikken. De kamer en de keuken zelfs de gang overspul. Ze zingen en ze zeggen dat ze lekker blijven vlekken. Totdat de beste grond zich iedereen zich koekoek vleurt. De Koekoek voor Arendsgehout. Geschreven, eigenlijk een typische, wat we eigenlijk dan noemen, een geleende nummer. Ja. Het is ook geschreven door Maurice Pluimakers van de geleende. En dat kunt ze merken aan het nummer. Ja, de mannen van Arendsgehout zien er wel bij, hè. Dus, Doen ze knap. Doen ze knap. Derde finale op rij. Hattrick. Nou. Voor Arendsgehout. En wat wilde het voor dit? Rechterrijtje. Oké. Ja. De samenwerking tussen Venlo, Maastricht, ook dit jaar weer in de LVK-finale, liefst helemaal op met Paspartout en een stukje geluk. Als kleuren zansen door de slot, en in een niets speelt goed de mot, dan zien we blij nog even kwiet. Nooit de brug te laat op tijd, met vaste lopen. Dagen op het oor, die niet beroerd en ook niet druk. Heel in ons eigen stukje geluk, stukje geluk. Stukje geluk. En met het stukje geluk is Paspartout er ook weer in de finale gekomen. De combinatie inderdaad van Venlo en Maastricht. Karen ten Hofte en Maarten de Baar hebben het samengeschreven met Sheba van Milkrans. En Jerome Lenders zorgde voor de productie. Dat kan ze wel huren. Ja. Ik voorspel dat hij ook gewoon in het rechterrijtje terecht kunt. Heb er niet zoveel met. Het is ook veel, heel vergelijkbaar met vorig jaar. Het is heel veel hetzelfde als vorig jaar. Ja. Dat is het. Helder. Het is prima, een leuk vastelovensnummer. En het is ook zeker terecht dat het in de finale staat. Dan gaan we naar Rempetem en verrekken schooien in. Ik heb geen rijen om te stoppen, geen rijen om te gaan. Met z'n walworen. Familie, alles ligt te kloppen en het hart is sneller slaan. Met z'n walworen. Gebeuren dat ik ken, spring ik de gekke vaste woorden in. Gebeuren dat ik ken, heb ik verrekte schooien zin. Veel oorspeek. Wat we bij nummer 1 zeiden, er kwam kreeg energie van. Hij kreeg ook energie van. En verrekken schooien zin. Het nummer maakt gewoon dat ze verrekken schooien zin kreeg. Het nummer zit goed in eind. Het is een goede tekst.
het alles voor een LVK-finale. Ik ging misschien al wat ver dat ik in mijn eerste gedachte een winnaar daarin zou zien. Ja. Maar ik verwacht echt gewoon dat deze weer alweer, dat Rempetemp gewoon weer bij de top 5 van het LVK gaat eindigen. En ja, die zoten ook in die verrekte, sterke eerste halve finale. Vergeet dat niet. Dus het is voor dich helemaal verdiend. Ja, helemaal. Verdiend. We gaan naar de Moelberen Boys. Dat is in Horst en de Vastenavond Droombaan. Want als ik straks dans Marietje ben, dan was de Noven niet kapot. Heb in de prinsenmuts nog graag eens in, heb in proberen in de mot. Met het allerschonste bekje aan, vlieg ik de Vastenavond door. Leef ik 3 dagen lang mijn droombaan, met de putjes van de vloer. En dat is het dansmarietje. Ja, dat is eigenlijk ook gewoon nog de verrassing, hè? Ja. De verrassing van denk ik, van de halve finales. Als aan de voorkant een nummer geloesterd is, dan dacht ze, prima nummer. Ja. En in de halve finales, ook met het optreden erbij, is het gewoon een hartstikke mooie ding geworden. En de Moelberen Boys stonden ook terecht natuurlijk in deze finale. En die gaan door echt wel eens even laten zien wat ze kennen. Ik zag alleen dat ik in de voorbeschouwing gezegd dat het al eerder finalisten waren geweest. Er waren geen briefkaarten binnengekomen, maar dat waren ze dus niet. Het zijn dus echt wel debutanten. Ja. Ze schreven zelf de tekst dat nummer. En Willem Helders, we hebben weer een link heen met de regio van Velemaas. Die zorgde voor de muziek. Ja, ik denk dat deze mannen gewoon een heel leuk LVK gaan beleven. En ik denk dat het LVK-publiek met deze man op de bühne ook gaat leuk gaan beleven. We gaan het beleven natuurlijk als dansmarietje, denk ik. Hè? Ja, dat gegarandeerd. Daar gaan ze de show met stelen. We gaan nog de eerste uit Neer, die er met 3 nummers in staan. Heel knap. Dit is nummer 1 uit Neer. Dit is bijeengeraapt en het rendement van de vierstand. Het rendement van de vierstand is hoger dan de van. Ik verdien niet met werken, wat ik verdien is 3 dagen lang. Geweldig is die vriendschap, onbetaalbaar die de lach. En was de lovers over oren, tellen de vol deze nacht. Al doe je maar even, de beurzen en jou lang. Het rendement van de vierstand is hoger dan de van. En niet te vergeten, die zijn pas 1 jaar samen bezig. Hè. Die zijn bijeen gerapt, een jaar geleden, voor de liedjes over de Neer en met te gaan doen. En hebben nou dit al bereikt. Het zag zo perfect goed in de halve finale. In de finale zal er nog wel weer toegevoegd weer aan de act. Ik kon er echt vanuit dat ze er dadelijk wel staan. Ja. Zei ik in de voorbeschouwingen nog dat ik er geen gevoel bij of dat ik een lastige dingen vond. Ik vind het echt een finale waardig nummer. De dames stonden zeer terecht ook weer in deze finale. En ze doen alles zelf, hè? Dat is ook wel goed te benoemen. Liedje gemaakt liedje gemaakt en gecomponeerd, nou ongelooflijk. En dus ook heel veel stemmen verwacht ik vanuit het volk. Ja. Ik denk dat Neer, daar hebben we ook weer stukken van gelezen. Hè? Ook in de Limburger had het gestaan. Dat Neer toch wel even het Volendam van het zuiden genoemd wordt. Ja, ik vind het ook terecht. Ik bedoel, als ze met 3 nummers in een finale van het LVK kunt komen met zo'n relatief klein dorp. Ja. Dat is super knap. En ja, goed, als Neer dadelijk 3 keer mogen stemmen. Ja, de moestrijkers stemmen. Dat bedoel ik. Dus dan dat is een chance gemaakt. Het LVK van Neer. Ik heb het gezien. Ja, ze trekken alles uit de kast. Enorm leuk. Heerlijk. We hadden net over de vader van de knuppelen. Zijn zoon zingt bij de volgende groep. En dat is Wildvlees en de bende van het Zuien. En je walk en lach zingt de ganse nacht. Dit is de bende van het Zuien. Het is begos bij zal er aan me los. Kun geen ellende van. Dit is de bende van het Zuien. Zitten van dieten van het genieten. En gewoon nog lang niet naar huis. Op de gewoon en staan is de rust gedaan. Dit is de bende van het Zuien. Ja.
Niels Lemmens schreef en componeerde het nummer samen met Jos Gijzen. Zorgde dus ook voor de muziek. En het is niet echt een vastgelovens thema. Ik verwacht ook niet dat het meteen in de top 10 gaat eindigen. Ja, ook voor Wildvlees, vorig jaar er ook wel bij. Ja. Gewoon geweldig dat ze er weer staan. Ja. En het nummer is af, dus er is niks op aan te merken. Dat is toch mooi? En het is ook wel wat anders leuk gevonden. Ja, nee, ik vind het een prima nummer. Al hebben we er wel een paar met dit thema, hè? De line dance ook nog zo erin. Maar ja, deze hebben de finale gehad. Juist, en dat telt. Juist. Ja. Björn en Mieke dan voor de laatste keer in de LVK-finale, tenminste... als we wel worden mogen luiven, hè? Dat zeggen ze althans. Wees toch nog één keer op uit Venray. Wees toch nog één keer op, zoals een mop met vaste lopen. Nog één keer op, wat geeft het toch, ja we leven nog één keer op, zoals een mop met vaste lopen. Nog één keer op, wat geeft het toch. Ja, dat, de jaren 90 een beetje, hè? Ja, maar daar is ook gewoon niks op aan te merken. Het is de Björn en Mieke stijl, hè? De nieuwe Björn en Mieke stijl, om het zo maar te zeggen. Het past bij Björn en Mieke. Het zit als een goede jas voor Björn en Mieke. En het gaat ook echt top 5, top 3 minimaal halen. Dus ja, de laatste LVK-finale is misschien wel ook... afsluiten met een hoogtepunt. Alles komt samen ook in het nummer. Dat bedoel ik. En in de clips is ook alles verwerkt van de afgelopen jaren. Ja, topproductie. Top. We gaan van Venray door naar Schipperoos en die komen uit heel en die brengen dit jaar een nummer met de titel Morgen gratis beer. Want dan zijn morgen gratis beer. Op mijn beurtje aan de top. Ik ben burtje aan de top, er net als gisteren weer. En wie ze weer en nodig gaan, dan wie ze het burtje aan en steekt er morgen gratis weer. Ja. Het refrein is gewoon echt zo makkelijk met te zingen van Schipperoos. Hebben ook de MLLF gewonnen bij de Limburgs Liedjesfestival met dit nummer. Het nummer is gewoon prima. Wat ik wel wil zeggen is dat de coupletten niet altijd even makkelijk en handig lopen. Ja, moeten we er nog over gaan zeuren als een nummer in de finale zit. Ik ga het bij de honger dan 11% zeker in de finale. En er stond ook... dus ja, wat willen we nog meer? Morgen gratis beer. Nou. Ja, dat is de grap ook, hè? Dat bedoel ik. Het blieft morgen. We eerst eigenlijk 3,5 keer in de finale. Wordt er steeds gezegd. Want Sianne van Springlevend komt het neer, want er ook. Ja. Maar het nummer is ingestuurd namens Schulpen. Ja. Samen met Wien Hornbach, dus Springlevend. Ja. En dit jaar met Wie in Limburg in de finale. Nu wil linksje geit brennen in iedere kroeg in elk hart. Kom weer allemaal samen, vanavond rond de biljart. Nu wil linksje geit brennen, nog een jaar vol van smart. Vieren weer vastgelopen, zingen recht goed als hart. Dan lief ze rond en beseft zich, als de mol nodig lach. Gans de kroeg zingt te lang goed zien longen. Dat zo met hart en met ziel, op geen plek ook ter wereld. Wie in Limburg de liedjes werden gezongen. Ja, echt Springlevend. Ook 100%, 111% zeker finale. Ik heb het aan de voorkant gezag. Het is nou wel bij het publiek een beetje weg in het zakken. Dus in de streams en zo hebben we het allemaal een beetje druk. Ja. Dat komt natuurlijk. Hè. Mensen in de meeste playlists worden nummers opgenomen die heavy zien, die snel zien. Ja. En dat was de sfeer met Criers. Dat is dit nummer. De Criers wel een sfeer met, maar niet een sfeer om nou flink los te gaan. Dat is echt een fijne aansluiter. Ik vind dat Dwayne en Sianne dat perfect hebben gedaan. En ik denk dat die een schitterende avond gaan hebben op het LVK.
indruk. En zeker als dat van links naar rechts gaat. Ja. En ik zie het dadelijk nog een paar keer gebeuren. En dat gaat wel gebeuren. Ja. Dat gaat echt wel gebeuren. Dat is toch machtig. Zoveel man in de zaal. Ja. We gaan naar de debutant uitweert. Moerenpetatie en het geitje van een ring. Het geitje van de ring, maar pas op, dat is geen probleem. Het leven is toch geen grote kroegen, toch ik schuif tegen met veel plezier. Op een ring vooral dat weer, want ik heb nog geitjes, zal er ook nog borst genoeg. Dus ene donder nog, ja ene donder nog, en een andere ring is zoegekocht. Ja ene donder nog, ja ene donder nog, en geef het niet, komt weer het Ja, Bas Keltjes en Bart Storken, de samenwerking, hè. En dat proeft ze door het ganse nummer heen. En Moerenpetatie, wat mij betreft, echt een schitterende debutant op dit podium. Maakt al jaren topmuziek en dan dat aandurven om zo'n wedstrijd met te gaan doen. Dat ze nog nooit in de halve finale of finale hebben gestaan. Ik denk dat ze nog nooit echt eigen nummers hebben ingeschreven. Ja, misschien. dat kan. En dat nou gewoon de productie met Bart en met Bas is geweest. Ja. Dat ze gezegd hebben, we gaan het gewoon eens een keer proberen. Vinden we dat leuk. En ik heb toevallig het contacten die ook weer contacten hebben met mensen op Moerenpetatie. En bij Moerenpetatie zien ze allemaal helemaal gek van het LVK en wat er omheen leeft. Luisteren naar de podcast, laten hem op het werk huren. Ik heb al van alles gehuurd. Nou. Ja, ik denk dat die een geweldige finale gaan hebben. En in de top 10 gaan die echt wel eindigen. Noteren we. We gaan naar Miss Patty Pam Pam. Uitkomend voor Amsterdam. En dit jaar in de finale voor het eerst met Drek Prinses. Ze mij kon bevragen, werd ik trekprinses. Hoef ik niet lang te denken, roep ik voluit yes. Met glitter op mijn ogen en een kleuntje op de kop. En ze met is prinses alle kantjes op. En ze mij kon bevragen, werd ik trekprinses. Zwijden zefter in een kleed van kantje en mesh. Dan wordt de vaste loven die een groot succes. Reken maar van yes. Dat is gewoon geweldig gewonnen. Ja. Robert Bucks schreef dit nummer. En het is gewoon een heel goed opgebouwd nummer. En de muziek komt van Luc Op de Kamp. Ook een getalenteerde componist aan het front, om het zo maar te zeggen. Miss Patty Pam Pam is gewoon een mediakanon, denk ik, uiteindelijk. Zie ze niet op Facebook of zo. Er is verder niks. Alleen ze vult op. Ja, dat is logisch natuurlijk. Ik zag ook al dat ze een bingo gaat presenteren in een plaatselijke gelegenheid in Helder-Dorp. Ja? Dat soort dingen gaat ze ook al doen. Ik denk gewoon dat het een geweldige toevoeging is aan de LVK-finale van 2024. Chic. Leuk. Ja, ik ben benieuwd hoe dat op het podium eruit ziet. Maar ze krijgt de zaal vol op mij, denk ik. Gegarandeerd. Van Miss Patty Pam Pam nog. Proef maar de winnaars van vorig jaar. Dit keer met de kapotmakerij. In de kapotmakerij hoor ik met vastelovend mooi. In de kapotmakerij is er aanwonen gewoon. Kerel als schoolpapier. De beste stek voor alles duurt ervan plezier. Elke keer opnieuw in de kapotmakerij. Ik vind dit stukje zo shoe tussendoor. Ja. Ik zei het ook al in de voorbeschouwing, dat is gewoon een topnummer. Hoe ze dat samen gemaakt hebben met Mark van Mulkom en Jerome Lenders ook weer. Hè? Ja. Dus ook weer, Jerome zit ook wel op verschillende plekken erbij als productie. Ja, het is gewoon super knap. Top 3 op bezoek. En dan wil het ook vechten weer naar nummer 1. Ja, zeker. Dus het is er nou toe toch gewoon nou genieten, die hele LVK-finale. Ik wil ze gewoon kijken, maar het is nog zo ver weg. Er is een langere periode ook tussen de bekendmaking en de finale. Dat kunnen we gebruiken op te zwepen. Ja. Vind je dat fijn? Als analist of liefhebber. Dan wel. Wie dat het nums? Ja. Perfect.
Maar om het gevoel vast te houden is een week na de bekendmaking in de finale ook wel chic. Dat klopt. Ja, goed, het weekend. Alles heet wat natuurlijk. Hey, en nu kregen we een debutant. En ze wonnen al eerder het PNM Liedjesfestival. Ja. En dit keer ook in de LVK-finale. En weer goed neer. Het is Royens met Voor Altijd Vanavond. Voor altijd vanavond, de tijd is van ons. Wie ons op vastelovend, als net is begos. Als in de nacht gebroken, kunt ons woord zich door de wies. Zolang we niet ontslapen, kan alles nog niet. Dus weer als op vastelovend, als net is begos. De liefde altijd vanavond, en de tijd is van ons. Ja, met tekst van Maartje Eemons van Royens zelf natuurlijk. En gecomponeerd door Pim van Wielijk, de prins van de Kijvers uit Kessel. De Pim kent je nog wel van Chantal en Pim en van Pim zelf eigenlijk. Ja. Hè? Ja, hebben ze het gewoon hartstikke goed gedaan. En ze hebben haar eerste LVK-finale. De vroeg zich af, waarom stond hij voor de eerste keer pas in de LVK-finale? Waarschijnlijk omdat ze de laatste jaren... Ja, volgens mij stonden ze wel altijd bij de eerste 30 erbij. Hoor. Dus ze hebben wel altijd goede nummers. Ja, dat klopt. En onderschat die Eva niet, want die is heel sterk. Hè? Ook in schrijven en zingen en van alles. Ja. In een goed groepje bij elkaar. Ontzettend schoon. Nummer 2 van neer. Zullen we de derde er gelijk achteraan doen? Doodbach. Dit is het grote koor met... En het vliegt vast de lovend vannacht. Dus ik ben zonder ze met hem. En zorgen ze naar ik heb geen sleutel, maar toch moet ik sloeten. Vroeg ze wie lang ik nog niet. Zeg ik nog wat voor ik zie de klokje door de nacht gevissen moeten. Met vaste lovend, dat is ongelogen. Is een antwoord op alle vragen. Ik kom vandaag misschien te laat naar huis. Maar morgen vlieg ik. Ja. Ik zit er nou te luisteren naar het grote koer en ondertussen zie ik stond dat ik Maartje Eemons genoemd heb bij het grote koer. Of bij Royens, maar dat is natuurlijk Eva Kusters. Eva Kusters. Ja. Excuses toch. Maar Maartje zingt ook daarbij. Ja, Maartje zingt erbij en is ook de contactpersoon. Als je het hoort, is elkaar gehouden. Blijkbaar heb ik het wel al eerder ooit een keer ook verteld en is er geen brief over binnengekomen. En nu gaan we gauw terug naar het Grote koer. grote koer. Ja, Bas Keltjes. En Bart Storken. En Bart Storken, die wel aangaf in het krantartikel waar ik al eerder aan refereerde. Gaf we wel aan van het grote koer weet ik niet of er volgend jaar nog weer gaan componeren. Daar heb ik het eigenlijk wel een beetje gezien wat daar het trucje is. Ja, er zijn natuurlijk heel veel andere artiesten die op dit moment nog een bar aan het trekken zien. Maar het grote koer staat gewoon voor de 7e keer achter elkaar op rij in de LVK-finale met een groep mensen waar 10% van kan zingen. En de rest gewoon geweldig met kan doen. Ik vind het helemaal geweldig. De zanger Roger destijds ook 11 keer. 11 keer. Ja. Nou, in de ook weer een feitje. finale. Ja. Roger Telen. En ik zeg dat is een mentalieste dan, hè? Precies. Daar zongen eerder met, hè? Ja. Dus maar grote koer. Ja, een beetje. Ik vul ook heel veel hoendervel klanken en geveul. Het gaat de top 10 ook al redden, denk ik. Ja. Het zit al behoorlijk vol de top 10, hè? Dit is een hele volle top 10. Ja, we kregen nog 2 nummers. Misschien de volgende ook top 10. Dit zijn de Breurkes en de Limburgse Lente uit Kapel. De Limburgse lente vol vuurjaarsplezier. De wind doet het zien, plus ons op en neer. Ons vriendschap die groeit, de liefde die bloeit. Lang leven de Limburgse lente. Vol schoene momenten, 2 dagen aan een stuk. Hey, vieren we samen, Ja, ondertussen gaat de studio op en neer, hè? De Schoenkelaar waar we allemaal op zaten te wachten natuurlijk. Ja, het is een echt burgersnummer. Mark van Mulliken en Robert Jansen die zorgden voor de tekst en de muziek. En ja,
ik zei van de voorkant al dat het finale ging halen. Het heeft de finale gehaald. Het staat wat mij betreft een klein beetje ongelukkig in de programmering. Hij op eindplaats liggen, maar er stond op een stuk geroeid. Ja, ja. Dan was het nog beter tot zijn recht gekomen, denk ik. Ja. Maar als die mensen dadelijk toch in de zaal stonden, in de weerstand in Remung. En de komt een Schoenkeleer als eindelijkste nummer. Dan wil ze niet weten wat toch gaat gebeuren. En dan kind zou niet stil blijven staan. Dat bedoel ik. Ja. Dus in dat opzicht is het wel fijn dat ze aan het einde van de rit zitten. Goed, en de volgorde is geloten. Hè? Dus Ja. het is nog niet bepaald door iemand, is geloten. Dus ja, uiteindelijk is de volgorde wat de volgorde is. Het lot. Ik denk dat de Brugges een hele schone finale gaan beleven. Ja. En zeker omdat ze ook jubilerend zien. Hè? We zien ook jubileum. Ja, 2 keer 11. 2 keer 11 jaar de Brugges. De laatste dan, nummer 20. We gaan naar Velde, naar Ennebink en dat ben ik niet geweest. Dat ben ik niet geweest. En was u mij nog eens. Ach man, dat klopt toch ga niks van. Zo is het niet gekomen. Er moet nog heel wat komen. Want als ik terug in heb ik het straks genomen. Dat ben ik niet geweest. En was u mij nog eens. Ach man, dat klopt toch ga niks van. Zo is het niet gekomen. Er moet nog heel wat komen. Want als ik terug in heb ik het straks genomen. Ja, ik hoor er al aan de Bink met 2 nummers in de halve finale. Dus eigenlijk ook meer kans om de finale te halen, om het zo maar te zeggen. Ik zei Velde, maar het is Venlo trouwens. Dit is Venlo, hè? Die Ja, komt uit van sorry. Venlo. Ja. Maar ze wonen in Velde en ze hebben ook een nummer geschreven voor Velde. Ja, ik was een beetje in de wacht. Ja, dat snap ik. Maar iedereen mag fouten, Bart. Ja. Iedereen mag fouten. Dus niet kaarten sturen of appjes. Let op. Ja, weet je, dit is Venlo's. En dat bevelt of dat bevelt niet. Ik Ja. bevelt dat heel erg goed. Ik vind dat een heerlijk nummer. Ik gun die jongens ook die finale. En die hebben ze zeer terecht gehaald. Mirte van Dijk, Kupers en Hai Gerrit stijgende voor de tekst en de muziek. Ik zei in de voorbeschouwing dat het geen finale ging halen. Het heeft die finale ruim terecht gehaald. En als ik dan zie wie blij dat die mannen waren. Ik heb er filmpjes van gezien. Ja. Dan denk ik, ja, dit is wie vastelavontuur te zien. Dit huurt wie een vriendengroep vastelavontuur te vieren. En ook een hele mooie aansluiter van de finale van het 49ste LVK. Als we alles resume bij elkaar gooien en bekijken en overwegen, heeft zich dan een idee wem er uiteindelijk met de Bertha Paulus trofee van doorgaat? Zoals ik al aan de voorkant eigenlijk heel erg duidelijk heb dat het doorschemeren zien er toch een aantal topartiesten die wat kans maken op de eerste 3 plekken. Maar er kan zomaar een verrassing uit de achterhoede komen. Dus we moeten ze niet, we altijd op de gem kijken, zo zeg ik altijd. Hè? Ik kan altijd even zacht Ja. Wil ze kind zijn naam nemen? Ja, Of ik denk ook echt, dat de top 4 Ja? in willekeurige volgorde wordt. Ja? Ja? Ik denk Björn Mieke, Ja? proef maar. Verlies van een arts en Rempetem. Dat die de grootste kans maken op het erepodium. En dan zeg ik Björn Mieke dat die de allerlaatste keer Ja? dat die het gewoon winnen. Ja? Ik kan er ook helemaal neer zitten. Maar ja, Ik denk dat Proefmaal weer... het blijft een voorspelling. ja, het kan nog heel We gaan gek lopen. ontiegelijk uitkijken naar die finale op Ja. 14 februari in de Weerstand in Remung. Je kunt nog live op L1 televisie, hè, want kaarten zijn er graag in met te kopen. Nee. Als er nog aan een kaart komt, is het echt knap. En als je er nog wilt stemmen, dan kan dat ook. Hè. Iedereen weet het, hè. Dat is LVK spatie en dan het nummer van de artiest. En dat is dan van 01 tot nummer 20. Ja? En dat moest ze zenden dan 4004. En daarmee kunnen ze samen mee bepalen voor 1/3 best toe mede verantwoordelijk voor wat de uitslag van deze LVK-finale gaat worden. En onthoor je, het volk beslis. Het volk beslist. We zien er nog eindelijk hier, Robin, met deze podcast. En dan blikken we terug op de finale. Dan gaan we nabeschouwen en dan gaan we de cijfertjes erbij pakken. En dan gaan we kijken wie hem dat er verrassend neergestong en wie hem dat er heel veel haalde. We zullen het zien. Een hele schöne finale. Dank voor het luisteren. Doei.